Ik heb eigenlijk altijd gezegd, ik ga nooit in het familiebedrijf. Als dat dus bij allemaal soortige bedrijven kan, dan kan dat ook bij ons. Ja, dat was dus best wel een dingetje. Ze belde mij op van Kim, van ja, ik kan niet tekenen morgen. Dus dat was wel heel intens. Op dat moment hebben we ook alle processen losgelaten. Iedereen werd er heel erg onzeker van. Dan zeg ik, ja pap, goed hè? Welkom bij een nieuwe aflevering van Sleutelmomenten, waarin ik in gesprek ga met een ondernemer over zijn of haar drie belangrijkste momenten die bepalend zijn geweest voor waar de ondernemer en zijn of haar bedrijf nu staan. Ik maak deze serie in samenwerking met Centraal Beheer Zakelijk om jou als ondernemer verder te helpen. Welkom bij CVZ-TV. In deze aflevering praat ik met Kim Chai van het gelijknamige bedrijf Chai. Moet ik zeggen Chai of Chai International? Mag allebei. Ja? Ja. Kim Chai, van harte welkom. Dankjewel. Want zometeen drie sleutelmomenten. Maar het verhaal van het bedrijf gaat al een stukje verder terug, hè? Prachtige historie, hè? Ja, zeker. Kun je kort iets over vertellen? Ja, dit jaar bestaan we 61 jaar. Dus dat is echt wel al een behoorlijke tijd. Ja. Ik ben derde generatie, dus mijn opa is het gestart. Mijn vader en mijn oom hebben het daarna overgenomen. En daarna heb ik het overgenomen. Want jouw opa kwam met de boot naar Nederland? Nou, dat is eigenlijk mijn overgrootopa. Dat was de overgrootvader. Dus mijn overgrootvader is vanuit China naar Nederland gekomen. Dat was. En zijn zoon Jan was het? Ja. Die is inderdaad, die is in Nederland begonnen met etalagepoppen, toch? Ja, als ik het heel etalagepoppen en kousenvoetjes voor de HEMA en zo. Eigenlijk zulke soort dingen. Dus toen zijn we met retail toen al in aanraking gekomen. Ja. En vanuit daar is het gaan groeien. Mm. Een familiebedrijf dus, met zijn specifieke dynamiek. Ook een van de sleutelmomenten waarbij dat terug gaat komen. Zometeen even kort, waar staan jullie nu, het bedrijf? We hebben op dit moment ongeveer 60 man vast in dienst. Ook 4 man in Amerika. Daar zijn we in 2020 mee begonnen. Goeie timing. Ja, dat was ook best een momentje. Ja. En, maar ook wel met een flexibele schil van ongeveer 20 man. Dus als wij een bedrijfsfeest hebben, dan zitten er zo 80, 85 man aan het feesten. Mm-hmm. Wat wij eigenlijk in het heel kort doen, is het vertalen van merken naar de winkelvloer. En dan echt van A tot Z. Dus echt van concepting design, ontwikkeling daarbij, productie en ook installatie. Dus echt het complete project oppakken voor grote merken. Precies, echt grote merken. Ja. Een soort voorbeelden? Bijvoorbeeld voor Samsung doen we heel veel. Benelux voornamelijk. Maken hele mooie shops voor Nike. In combinatie met Foot Locker. Maar ook voor Dorel, JBL. Dat zijn meer de echte displays. Dat is wat we vroeger ook echt deden, dus meer productpresentaties. En dat is eigenlijk meer uitgegroeid naar echte shops en complete winkels. Mooie merken. Drie momenten, want we kunnen een uur praten over het bedrijf. Dat is interessant, zeker de retail en wat daar allemaal beweegt en zo. Maar misschien komt dat zijdelings nog wel te sprake. Maar het gaat om de drie sleutelmomenten die je hebt meegenomen. En de eerste was je oude baan met wel een coole baan, Chick on a Mission. Ja. Je overstapt naar het familiebedrijf, want je zat er ooit niet in. Nee, en dat wilde ik ook niet. Aha, nee, dus ik heb eigenlijk altijd gezegd, ik ga nooit in het familiebedrijf. Want? Ja, gewoon. Ik denk dat het gewoon afzetten was. Ik denk dat ik dacht, ik ga gewoon niet in het familiebedrijf. Ik heb communicatie gestudeerd en uiteindelijk allemaal verschillende dingetjes gedaan. En toen ben ik bij Chick on a Mission aan de slag gegaan. Wat is Chick on a Mission? Ja, dat was een onwijs cool merk toen de tijd. En wat zij deden, was eigenlijk een fashion label, accessoires uit Amsterdam. Het is echt een Nederlandse designer. En ik begon daar echt, was heel erg klein. En uiteindelijk heb ik een hele mooie groei meegemaakt. En ik deed daar ook alles. Van PR tot verkoop, marketing, evenementenorganisatie. Eigenlijk ook daar van alles en nog wat. En op een gegeven moment werden zij wat groter. En wilden zij meer mij in het verkoopstuk. En toen dacht ik, ik ben niet alleen maar verkoper. Ik vind juist heel erg leuk om van alles en nog wat te doen. Om creatief bezig te zijn. En toen zei mijn vader, toevallig kwam er dus een functie vrij in het familiebedrijf. Ik woonde zelf in Rotterdam toen de tijd. Mm-hmm. En toch wel heen en weer reizen was ook best wel een uitdaging. En toen zei mijn vader van Kim, ze gaat nu een accountmanager weg. Zou jij het leuk vinden om dat te doen? En toen dacht ik, shit. wil ik dat eigenlijk wel? Ja. Dus echt wel over nagedacht. Mm-hmm.
op dat moment was er bij Chick on a Mission ook een mogelijkheid om ja, heb ik ook over nagedacht, om me daarin te kopen. Dus het was echt wel een moment waarvan ik dacht, oh ja, ik kan nu links gaan of ik kan rechts gaan. Toen zat mijn broer al in het bedrijf. Die zat er al in. Die zat er al in. Ja. Ook met hem een gesprek gehad van ja, als ik dat wil gaan doen, hoe kijk jij daar tegenaan? Ja. Ik had toen nog geen kids. En ja, ik dacht wel van als het moet gebeuren, dan is wel nu het moment. En ik heb altijd wel ook wel, ja, ik heb nooit gedacht van laat ik maar, wat als ooit, dat ik dan zeg, had ik maar ooit toch in het familiebedrijf gegaan. Moeilijk en, hoor. Nou, dat was best wel lastig. Ja. Goed over nagedacht. Ik was ook heel bang dat ik de creativiteit zou missen. Juist van een wat kleiner bedrijf. En in de fashion, ja, die creativiteit. Maar uiteindelijk heb ik het gedaan. En dat is, aankomende juni 15 jaar geleden. Dus dat is echt alweer een hele tijd. Werd dat toen in eerste instantie een baan of kocht je je meteen in? Nee, het was echt een baan. Ik ben echt eerst gewoon daar gaan werken. Dus eerst als accountmanager, dus echt bij de merken. Wat onwijs leuk was, is juist, ik was bang dat ik die creativiteit met materialen en zo en kleuren zou missen. Maar het leuke was, doordat je dus voor allemaal verschillende merken werkt en daar dus juist creatieve concepten voor bedenkt. Ja, dat heb ik eigenlijk niet één dag heb ik dat gemist. En dat sloot dus heel erg aan met wat ik al gedaan had. Naast dus ook nog eens mijn studie communicatie, wat daar natuurlijk ook heel erg mooi bij aansluit. Dus uiteindelijk was het wel echt een, het had zo moeten zijn, denk ik. Dat is misschien altijd wel. Hè? Ja. Hey, luister eens, als jij andere jonge mensen zou treffen die net aan het begin staan van een carrière en ook uit een familiebedrijf komen, zeg maar. Ja. Of waar ouders of whatever een familiebedrijf hebben. Adviseer jij hun, is het goed om eerst wat anders te doen? Ja. Nou, je kan op dat moment ook jezelf toch nog op een andere manier ontwikkelen zonder dat daar altijd iemand van een familie bij is. Mm-hmm. Dus echt autonoom ontwikkelen, denk ik. Mm-hmm. En je kan ook fouten maken. Je kan gewoon, ik denk dat dat ook heel goed is. Dat kan ook in het familiebedrijf. Hè? Dat kan alleen, je maakt die fouten dan echt voor jezelf en op jezelf. En zonder dat daar andere belangen of zo bij zitten. Dus ik denk dat het echt heel goed is om bij meerdere bedrijven aan de slag te gaan. Alvorens je het familiebedrijf binnenstapt. Kijk, natuurlijk heb ik toen ik 15 was ook leuk in de fabriek dingetjes staan plakken en zo. En dat is juist wel, weet je, daardoor leer je het bedrijf beter kennen. Mm-hmm. En dat denk ik heel goed. Alleen als echt vaste baan zou ik dat altijd wel even buiten snuffelen kan geen kwaad. Ja, zeg maar. Nee, zeker niet. Hey, zometeen meer over jouw rol als aandeelhouder en de rol van je broer en de overdracht daartussen. Dat was een van de sleutelmomenten die er zo meteen aankomt. Maar er zit er eentje voor. In 2015 heb je een boek gelezen. Ja. Reinventing Organization van Frederique Laloux is de schrijver. Ja, klopt. Vertel eens. Ja, nou, we werkten dus al een tijd allebei al meer in het bedrijf. Eerst accountmanagement voor mijzelf. Toen op een gegeven moment meer de marketingafdeling erbij. Nou, toen de verkoopafdeling. Dus iedere keer ging je zo steeds meer verder binnen het bedrijf. En wat je wel merkt, mijn vader was best wel gewoon een directeur. Gewoon top-down. Hij was echt de directeur. We hadden managementteam en alles. Ja, nou, zoals dat vroeger dan ging. En ja, zowel voor mij als mijn broer. Ja, wij deden gewoon dingen anders. We zaten veel meer op verantwoordelijkheid leggen bij de mensen waar ze ook echt thuis horen. Mm-hmm. Zonder dat je daar een bepaalde hiërarchie voor hebt. En dat deden we eigenlijk al binnen het klein in je eigen teampje. Laat maar zeggen. Dus, binnen je eigen domein. Ja, binnen je eigen stukje. En op een gegeven moment zijn we daar dus meer over gaan lezen. En toen kwam Reinventing Organizations. En daarvoor zat eigenlijk nog Ricardo Semler, wat ook gelezen hebben. Dus ja, er kwamen allemaal dingen. Maar zeker Reinventing Organizations, omdat daar dus meerdere organisaties waren die dus op een andere manier georganiseerd waren. En daar waren we gewoon onwijs door geïnspireerd. Van, maar als dat dus bij allemaal soortige bedrijven kan, dan kan dat ook bij ons. En dat zijn we gaan onderzoeken. En dat heeft echt wel tot een nieuwe visie geleid voor ons bedrijf. En wat is de grootste verandering geweest dan? Ja, echt de mensen centraal zetten en de zelfontwikkeling van die mensen centraal zetten. Mm. En ik geloof heel erg dat als je de mensen laat ontwikkelen,
Dat ze uiteindelijk maximaal kunnen floreren in wat ze doen en wie ze zijn. Dus echt goed weten wat ze goed kunnen, maar wat ze ook niet goed kunnen. Daar met elkaar open en eerlijk over communiceren, over praten. Zich daar kwetsbaar ook over op durven te stellen. Mm-hmm. En uiteindelijk als iedereen dat in een organisatie doet, daar groeien de teams van. En uiteindelijk groeit een bedrijf ook daarvan. Hoeveel weerstand zat er bij je pa toen je daarmee aankwam? Nou, ik moet zeggen, bij mijn vader, ik denk dat bij het bedrijf aan zich meer weerstand zat dan bij mijn vader. Ja, natuurlijk. Mijn vader vond het wel, dat is al, wat is dat dan? En wie is er dan verantwoordelijk? En wie gaat dan controleren voornamelijk? Wie gaat dan controleren? Ja, we gaan niet meer controleren. Dat is de verantwoordelijkheid van een ieder. Mm-hmm. En dat was wel even gek. Maar ik moet wel echt zeggen, mijn vader heeft altijd achter ons gestaan. En daar ben ik hem ook onwijs dankbaar voor. Mm-hmm. Dat hij ons echt de kans heeft gegeven om onszelf dus te laten ontwikkelen. Ik denk dat als je dus het gevoel hebt van dat kunnen dingen ook anders, ga dan inderdaad op onderzoek uit. Neem dus niet dingen voor lief, maar ga echt gewoon kijken ook wat bij jou past als ondernemer. En ik denk dat ik het bedrijf niet op een andere manier had kan runnen zoals ik dat nu doe als die verandering niet was geweest. Het was en je natuurlijke stijl. Het past heel erg bij mij. En als je ook bij ons bedrijf binnenstapt, dan ademt me dat. Ja, dan dat past mij echt als een handschoen. Dan 2017. Je pa met pensioen, zoals je het bij mij hebt aangeleverd. En je broer, Edward heet hij. Die trekt zich terug als mede-aandeelhouder en medebestuurder op de dag dat we de overdracht van de aandelen zouden tekenen. Leg uit. Ja, dat was dus best wel een dingetje. in de eerste instantie, dus de visie is echt, zeg maar, zelfontwikkeling. Ja. We zijn daar al iets eerder mee begonnen. Hè. Dus we hebben eerst een beetje gepolderd. Dus dan ga je het een beetje uittesten, een beetje proberen. En wij waren natuurlijk, Edward en ik, allebei al heel erg daarmee bezig. Echt van, wat vind je zelf leuk? En eigenlijk in dat proces is hij erachter gekomen dat het familiebedrijf niet voor hem was. Het momentum had iets anders gekund. Hij had het alleen niet gedeeld met jou. Nee. Dat hele proces ook. Nee, eigenlijk het hele proces niet. En daar stond ik best wel natuurlijk van te kijken. Ik denk, jeetje, dan pretenderen we een open en eerlijk bedrijf te zijn. En ik hoor dit soort van op de dag dat we gaan tekenen van toch liever want, niet. Want even voor mijn begrip, want wat was de situatie op het moment van pa ging met pensioen? Was dat de, want jullie waren al aandeelhouder toen in 2015? Ja, we hadden een gedeelte van de aandelen op dat moment. Maar wat we eigenlijk toen gedaan hebben, mijn vader en mijn oom waren allebei 50%. We hebben al iets eerder een gedeelte van mijn vader kunnen kopen. Ja. Maar mijn oom had gewoon nog 50%. En we hebben eigenlijk dit moment was echt de 50% van mijn oom. Dus zodat dat jullie met z'n tweede 100% van het bedrijf? Nee, want we hadden op dat moment nog niet. Mijn vader had ook nog aandelen. Die zou op een gegeven moment wel, als mijn broer en ik allebei dus de aandelen van mijn oom hadden gekocht, dat via de boer uiteindelijk een bepaalde regeling doen. Alleen toen mijn broer opeens zei van ik wil het familiebedrijf. Ik wil dit helemaal maar niet. Zei hij op dat moment, zei hij het echt letterlijk bij de notaris of bij een. Nou, hij belde mij op van Kim. Volgens mij was het de dag van tevoren of zo. Van ik kan niet tekenen morgen. Hè? Wat? Wat bedoel je? Nee, ik wil dit niet. Dus dat was wel heel intens. En toen? Heb ik er echt een soort van hele nacht wakker gelegen, terwijl ik echt normaal echt een hele goede slaper ben. Heel erg over nagedacht van wil ik dit dan wel? Want dat is natuurlijk ook de vraag. Kijk, als hij besluit van ik wil dit niet, dan komen natuurlijk ook onzekerheden. Kan ik het wel? Wil ik het wel? Hoe zie ik mezelf daarin? Dus daar was ik echt wel een hele dag en nacht was ik daar toch best wel van slag van. Boos? Of wat was de emotie? Nee, want ik kan me ook voorstellen, je genaaid, de gast. Ja. Sta ik er in één keer alleen voor? Wat doe je nou? Ja, nee, dat heb ik nooit op die manier gevoeld. Omdat ik echt wel aan hem zag dat hij dit gewoon echt niet wilde. Nee. En dan, wie ben ik dan om daar, zeg maar. Tuurlijk, weet je, het moment had het er met me over gehad. En, maar goed, had hij het er met andere mensen wel over gehad? Ook niet veel. Het had echt. Heeft het heel erg bij zichzelf gehouden. Ja. En toen kwam die idee eraan. En toen. Ja, toen wilde toch hij ook niet. Wel weer heel eerlijk naar zichzelf. Want hij had het ook, zeg maar, weg kunnen drukken, kunnen tekenen. Ja, ik denk op dat moment ook wel dat het misschien te veel binnenkwam. Want je hebt toch best gewoon een aardig bedrijf. En het is ook wel weer verantwoordelijkheid die je dus inderdaad op je pakt door. Ja, toch ook die weg in te slaan. Zie je dat vaak mensen dan vlak voor het huwelijk, dat ze toch zeggen dat ze niet willen trouwen. Ja. Dat is het een beetje. Zo voelde het natuurlijk wel. Ja. Een beetje. En toen?
Nou, toen heb ik dus inderdaad een dag en een nacht heel erg nagedacht van wil ik dit wel, kan ik dit wel? En toen heb ik gewoon volmondig ja gezegd. Ik ga dit gewoon doen. En toen heeft Edward wel nog een paar maandjes, heeft hij nog een beetje aangesloten. Maar ik merkte direct dat dat gewoon, dat de ziel eruit was en dat dat gewoon, dat dat hem niet ging worden. En toen is je aandeelhouders technisch er ook uitgestapt? Nou, wat ik toen gevraagd had, is van Edward, we zijn nu zover met de financiering. Wil je alsjeblieft toch tekenen? En dan wil ik op een gegeven moment jouw aandelen wel overnemen. Maar ik vond op dat moment ook echt van belang dat mijn oom uit het bedrijf stapte. Ah, okay. Dus ik vond het op dat moment. En ja, om dus alles weer opnieuw met een nieuwe financiering. Om dat alleen voor mijzelf. Ja, dat zou dan gelijk weer een paar weken duren. Ja. Dus ik heb hem toen wel gevraagd van wil jij in ieder geval tekenen? Dan zijn in ieder geval de aandelen zeg maar binnen ons eigen gezin. Ja, ja, ja. En dan gaan wij daarna kijken hoe we dat gaan aanpakken. Heeft het effect gehad op jullie broer-zusrelatie? Nou, zeker. Kijk, het is zo dat wij dus... ik denk dat hij heeft dus tot oktober ongeveer... Dit gebeurde in... Wanneer was het? April. Mm-hmm. In oktober is hij echt fulltime weggegaan. Dus toen was hij echt ook operationeel helemaal niks meer verbonden. En toen hebben wij denk ik nog een jaar goed contact gehouden. En toen daarna had hij echt heel erg de behoefte om ook het contact... Met mij ook echt te verbreken als broer en zus. En dat vond ik toen heel intens, want ik ben heel erg van de harmonie, dus ik wil dat allemaal heel erg lekker gewoon behouden. Ik snapte daar toen ook op dat moment helemaal niks van. We zijn nu weer helemaal oké met elkaar, dus dat is heel fijn. Ja. Maar hij had echt letterlijk die afstand nodig. Die fysieke afstand en die mentale fysieke afstand van het bedrijf. Je haalt op dat moment ook zo de familie met het bedrijf soort van verstrengeld met elkaar, dat echt nodig was. Als je zo'n proces, als je dan terugkijkt, hè, van wat zijn dan de karakteristieken echt van een familiebedrijf waar je het meest trots op bent? Ik denk dat toch wel liefde is liefde, denk ik. Mm-hmm. Het is wat dat betreft, ook al heb je even afstand nodig... en dat was op dat moment echt wel, vond ik, heel intens. Mm-hmm. Maar toch wel een familieband is gewoon zo sterk. Onvoorwaardelijk of zo? Ja, onvoorwaardelijk. En dat kan ik nu wel zeggen. Had ik misschien 2 jaar geleden had ik dat niet kunnen zeggen... omdat we toen op dat moment geen contact hadden. Mm. Maar ja, dat zo voelt het toch wel. Ja. Ja, zeker. Zakelijk lessen geleerd? Om dat wel goed te regelen. Om dus ook echt met elkaar dat gesprek continu te blijven voeren. Mm-hmm. Maar iedereen ook wel zijn eigen reis gunnen daarin. Ja. Ook zakelijk gezien. Dat geef ik ook aan, ja, als mensen bij ons weg willen, dan ja... Dat is wat het is. En dan wens ik mensen heel veel succes. En hoop ik dat ze daar heel erg van gaan groeien ook. Dus ja, ik denk... Kies je gewoon toch je eigen reis daarin, denk ik. Mm. Ja. Mooi verhaal hoor. Je had er nog één ding aan toegevoegd. Een soort van een submomentje naar aanleiding van die move, zeg maar. Want er kwam meer ruimte voor creativiteit bij jezelf. Je hebt het omschreven als van display designer en retail experience creator. Ja. Maar waarom heb je dat er nog aan toegevoegd? Ja, omdat toen ik het bedrijf dus inderdaad overnam. Hè, en toen we de visie begonnen, toen zei iedereen ook van ja, maar dit doen we altijd zo, omdat we dit altijd zo doen. Nou, daar word ik een soort van allergisch van. Daar kan ik echt helemaal niet tegen. Ik zei, nou, dat wil ik dus helemaal never nooit meer horen. Wij gaan altijd kijken hoe we dingen kunnen verbeteren, hoe we dingen anders kunnen doen. En op dat moment hebben we ook alle processen losgelaten. Iedereen werd er heel erg onzeker van. En dat is ook echt, ja, maar dat vond ik dan wel weer heel, dat proces vond ik wel weer heel erg grappig of zo. Uiteindelijk hebben we daar dingen aan toegevoegd. Maar daardoor was het ook wel dat de creativiteit meer open kon gaan staan en dat er dus meer ruimte voor kwam. We waren al heel erg aan het experimenteren van hoe kunnen we dus naast alleen design ook nog meer die voorkant op gaan zoeken, dus nog meer concepting echt doen. Ja. Dus echt vanuit een conceptgedachte een bepaald design maken. En dat hebben we op dat moment inderdaad echt omarmd en ook veel meer naar buiten gebracht. En dat was ook wel heel erg leuk, want voorheen kende merken ons toch wel als meer productiepartner. Mm-hmm. En ik geloof juist als je aan die voorkant, als je daar ook echt energie aan besteedt en dat dus ook veel meer naar buiten brengt, dan kom je sowieso bij de juiste mensen aan tafel. Ja. Dat is heel erg belangrijk. Dus dat je niet... Kijk, wij zijn een bedrijf die
op inkoop kunnen we niet, weet je, ja, daar kunnen we gewoon te weinig toegevoegde waarde laten zien. En dat kan je dus in het voorproces wel. En dat hebben we op dat moment ook, durfden we veel meer naar buiten te laten zijn. Dus daardoor is wel onze, ja, hoe we ons in, zelf in de markt hebben gezet, echt wel veranderd. Ja. Is je paar nog betrokken? Nou, die is af en toe gewoon nog lekker op de zaak. En dat is ook helemaal prima. Ja, ja, nou, hij is wel, toen hij dus met pensioen ging, toen heeft hij ook letterlijk een paar maanden afstand genomen. Toen is hij met mijn moeder gaan reizen. En dat was ook heel goed. Het was heel goed voor hem om echt even fysiek weg te zijn. Was ook heel goed voor mij om dus ook daar dus echt mijn plek te claimen. Ook voor de mensen was het heel goed om ook echt te zien van oké, Kim gaat het nu gewoon doen. En nu, hij is super trots, want het is wel heel leuk. Want daarna was natuurlijk, ja, we hadden toch wel een andere manier van organiseren, hadden we zeg maar ingezet. En dan op een gegeven moment kwam hij wat meer bij seminars. Zei hij, oh nou, wat wij doen is toch best wel vooruitstrevend. Dan zeg ik, ja pap, goed hè. Dus hij is en super trots. En hij is gewoon nog aangesloten. En ik heb wel in het begin ook gezegd, want dan ging hij iedere dag, had ik hem aan de telefoon. En dan zei hij van, ja Kim, misschien moet je dit. En ik zei, pap, als ik advies wil, dan vraag ik je om advies. Maar om iedere dag ongevraagd advies. Ik zeg, daar zit ik echt niet op te wachten. En daar hebben we een hele goede modus in gevonden eigenlijk. Ja. Mooi. Mooi verhaal, Kim. Mag je danken? Ja, jij bedankt. Dank voor je verhaal. En dank voor je sleutelmomenten en het delen daarvan. Graag gedaan. Dit was weer een video in de serie Sleutelmomenten. Wil je meer leren van ondernemers en hun eigen sleutelmomenten? Check dan de playlist op YouTube of luister de podcast. Dat kan altijd overal en waar je maar bent. En mede dankzij Centraal Beheer Zakelijk. Dank je wel voor het kijken of luisteren. Dag. We'll be right back.